Minister-president Mike Eeman. Minister-president Marcel Gums. Minister Ronald Plasterk. Vice-minister-president Etienne van der Horst. Minister Martinez Hassink. Minister José Jardim. Minister Nelson Navarro. Minister Stanley Palm. Minister Bernard Whiteman. Minister Irene Dick. Minister Susanne Camelia Reumer. Minister Roetmilda Larmonie Cecilia. Gezaghebber Edison Reina. Gezaghebber Gerald Berkel. Geachte participanten, medewerkers, leden van de pers. Dames en heren, goedemorgen, good morning, bon dia. Namens de voorzitter van deze conferentie, minister-president Ivar Asjes, wil ik u van harte verwelkomen. Dit is de Koninkrijksconferentie van 2015. Wat een mooie dag voor een conferentie. Vandaag is de maximumtemperatuur 32 graden. De zee donkerblauw, de lucht wat lichter blauw. Maar dat zul je allemaal niet zien, omdat u binnen zit tot 6 uur. Moet toch werken. Maar geen stress, want de barbecue vanavond is in de open lucht. Met een beetje geluk is de lucht helder met schitterende sterren. Als Curaçaoenaar, geboren vanuit ouders van Sint Maarten. Gaan we nog een keertje doen. Als Curaçaoenaar, geboren vanuit ouders van Sint Maarten, met veel familie en vrienden op de bovenwinden, met veel goede vrienden en kennissen op Aruba en Bonaire, met familie en vrienden, waaronder mijn dochter, in Nederland, moet ik zeggen dat ik me heel goed voel hier vanochtend. A feeling of belonging. Behalve door de regels en de politiek. Politiek zijn wij allemaal nog steeds op de een of andere manier met elkaar verbonden. Vanuit die verbondenheid wens ik u een goede conferentie toe. Mag ik nu uw aandacht vragen voor de volksliederen? Amen.
Columbus fame and memories of old are close. For me a great delight, thy Southern Cross the night. May God the Lord protect thy coast. Oh, sweet St.
sailors on the sea and harbors free, where the chains of mountains ring, variously in sunlight sheen. Oh, I love that paradise, nature's beauty fairly nice. Oh, I love thy paradise, nature's beauty fairly nice. 2015 uit te nodigen naar de microfoon voor de openingstoespraak. Excellenties, dames en heren, minister-president Ivar Asjes. Bon dia. Aangezien het protocol reeds is vastgesteld, heet ik u allen direct van harte welkom op de 3e Koninkrijksconferentie. Dit jaar fungeert Curaçao als gastland en is het de eer aan mij om deze belangrijke conferentie te mogen voorzitten. Ik reken erop dat wij er met z'n allen voor zorgen dat het overleg in een sfeer van openhartigheid, vertrouwen en wederzijds respect plaatsvindt. Dames en heren, sinds de laatste Koninkrijksconferentie die in april vorig jaar werd gehouden op Aruba, is er veel gebeurd binnen het Koninkrijk. Sommige ontwikkelingen, waaronder de aanwijzingen aan de gouverneurs van Aruba en Sint Maarten, hebben de onderlinge verhoudingen tussen onze landen zwaar op de proef gesteld. Het lijkt mij van groot belang om nogmaals te benadrukken dat ons staatsrechtelijk samenwerkingsverband is gefundeerd op het beginsel van legaliteit, ofwel rule of law, met constitutionele rechts- en spelregels die voor een ieder gelden. Hier staat geen enkele persoon of orgaan boven de wet. Dit is een van de meest fundamentele principes van onze democratische rechtsstaat. Ieder voornemen dat, dan wel handelswijze, die zelfs de schijn wekt enigszins een inbreuk te willen plegen op dat principe, is uit oogpunt van constitutionaliteit en rechtmatigheid per default afkeurenswaardig. Het is derhalve van het allergrootste belang dat er overeenstemming wordt bereikt ten aanzien van het al jaren slepende vraagstuk met betrekking tot de vormgeving van de geschillenregeling. Vanmiddag zullen wij met elkaar hierover verder in discussie gaan. Onze parlementen hebben begin deze maand in het kader van het Interparlementair Koninkrijksoverleg, het IPCO, elkaar reeds gevonden op enkele fundamentele uitgangspunten. Het ligt nu aan ons als regeringen van de landen om aan dat politieke mandaat nadere invulling en uitwerking te geven. Dames en heren, er zijn ook positieve ontwikkelingen binnen het Koninkrijk. Wij gaan faciliteren dat het maatschappelijk middenveld, te weten mensen en sociaal-maatschappelijke instituten, binnen de landen van het Koninkrijk dichter bij elkaar komen met het oog op kennis- en ervaringdeling ten behoeve van duurzame samenwerkingsrelaties. Twinning is daar zeker een effectief instrument voor. Dat Aruba, Curaçao en Sint Maarten in bepaalde opzichten kleine eilandstaten zijn met inherente kwetsbaarheden, mag geen enkele twijfel over bestaan. Vandaar de wenselijkheid en zelfs de noodzaak om kennisnetwerken verder uit te bouwen met andere Small Island Development States, zowel bilateraal als multilateraal. En om te zoeken naar manieren om effectieve samenwerkingsrelaties tot stand te brengen, dan wel bestaande relaties verder te versterken. Niet alleen binnen de door het ministerie van Buitenlandse Zaken voorgestelde kaders, maar ook daarbuiten. Dames en heren, het nakomen van onze verdragsrechtelijke verplichtingen, voortvloeiende uit het internationaal verdrag in zaken de rechten van het kind,
blijft voor ons allen een punt van aanhoudende zorg. Basisuitgangspunt daarbij dient te zijn dat ieder kind binnen het Koninkrijk het onvervreemdbaar recht heeft op verzorging, liefde en om op te groeien in een omgeving die het voldoende kansen en mogelijkheden biedt om zich te ontplooien tot een volwaardige burger. Hoewel ieder land hiervoor een eigen verantwoordelijkheid heeft, is overeengekomen op trajecten samen te werken. Dat geldt overigens ook voor aspecten die gerelateerd zijn aan onze economieën. De landen zijn autonoom in het behartigen van hun economische belangen. Het samen optrekken op terreinen en het Koninkrijk als geheel internationaal profileren als aantrekkelijk investeringsgebied biedt echter nieuwe kansen en mogelijkheden. Over hoe daaraan invulling te geven, zullen wij vanmiddag van gedachten wisselen. Dames en heren, het ligt aan ons, leiders en bestuurders van de landen die tezamen het Koninkrijk vormen, om met elkaar heldere en eenduidige afspraken te maken over hoe wij dit staatsverband, dat al 200 jaar bestaat, naar een volwassener niveau te kunnen tillen, waarin al onze burgers zonder uitzondering het recht hebben op een menswaardig bestaan, ondanks het gegeven of zij in het Caribische of Europese deel van het Koninkrijk wonen en verblijven. Nogmaals hartelijk welkom. Ik dank u voor uw aandacht. Dank u. Nu volgen de openingsverklaringen van de 4 delegatieleiders. Excellenties, dames en heren, de delegatieleider van Aruba, minister-president Mike Eman. Excellentie, gouverneur Wout, minister-president Asjes, minister-president Gums, minister Plasterk, collega-ministers van alle delen van het Koninkrijk, medewerkers, adviseurs, leden van de pers. In april vorig jaar hielden wij de Koninkrijksconferentie op Aruba. Op dat moment stonden deze belangrijke agendapunten ook centraal in de discussie tussen de landen van het Koninkrijk. Wij vonden het heel belangrijk om te komen tot een conclusie en een eenzamige samenwerking op het gebied van de rechten van het kind, van cohesie binnen het Koninkrijk. Het zoeken naar een nieuwe basis voor samenwerking binnen het Koninkrijk, waarin we niet alleen afhankelijk zouden zijn van de relatie tussen Den Haag en Oranjestad, of tussen Willemstad en Den Haag of Philipsburg, maar dat er ook tussen organisaties binnen onze gemeenschappen, onze kerken, onze scholen, onze NGO's, onze vrijwillige organisaties ook een samenwerking zou ontstaan tussen de groepen die cohesie, een sterke bodem en fundering kunnen geven binnen het Koninkrijk. We hebben ook gesproken over de mogelijkheid om te kijken naar win-win. Belangrijke kansen waarvoor Aruba al heel lang op de bres staat. Vele van deze agendapunten staan vandaag weer centraal bij deze Koninkrijksconferentie. En het zou vandaag een dag van veel vreugde moeten zijn, ook voor Aruba vooral, omdat dit punten zijn waarvan sinds mijn aantreden in de politiek, maar ook onze kabinet, wij constant aandacht voor hebben gevraagd binnen het Koninkrijk. Soms als een roepende in de woestijn, maar nooit met aflatende enthousiasme of doorzettend vermogen. Wij dachten dat als wij het Koninkrijk een kans van bestaan wilden geven, dat wij deze nieuwe win-win kansen moesten vinden binnen het Koninkrijk. Dat wij deze nieuwe bodem voor een fundering voor de samenwerking binnen het Koninkrijk moeten kunnen aanvullen en versterken. Het zou vandaag een moment van vreugde moeten zijn, maar het is ook een moment van realisatie dat een paar kleine eilanden op honderden kilometer afstand van elkaar door een historisch toeval onder één koloniserende mogelijkheid zijn gekomen. En sindsdien worstelen wij met het zoeken naar een staatkundige vorm waarin wij deze samenwerking en deze samenkomen kunnen voortzetten.
Dat is niet makkelijk geweest. Er is veel momenten van spanningen geweest. Veel momenten van knellende banden en schurende relaties. Wij hebben de taak vandaag om te zoeken waar die win-win kansen zijn. Waar wij die gemeenschappelijke doelstellingen kunnen vinden, opdat wij onze relatie in de toekomst niet zozeer meer moeten baseren op een historisch gegeven dat wij samen zijn gekomen, maar op een toekomstig perspectief dat ons kansen biedt. Dat is niet gemakkelijk gebleken. Ik sta hier, minder dan een jaar geleden zat ik in een tent voor het kabinet van de gouverneur. In een hongerstaking. Een van de grootste voorstanders van het concept Koninkrijk geloofde plotseling niet meer in de rechtsorde binnen het Koninkrijk. Een schokkende moment voor Aruba, maar ik denk voor het hele Koninkrijk. Dat wij niet tot een andere oplossing hadden kunnen komen voor zo'n fundamenteel geschil over bevoegdheden binnen het Koninkrijk. Dat brengt mij tot een andere conclusie dan de mooie woorden die we hebben opgeschreven, sorry heren medewerkers, voor mijn openingstoespraak van vandaag. We hebben gesproken over diversiteit en ik denk zeker dat wij in de conferentie daarover vandaag ook zullen spreken. Ook over sensitiviteit, van hoe kunnen wij elkaar met iets meer gevoel benaderen. Ik denk dat we achter de punten en de commas zeker weer zullen aanlopen deze dagen. Maar een boodschap dat ik graag wil meegeven met de ervaring die ik nu heb gehad binnen het Koninkrijk is dat het uiteindelijk om mensen gaat. Het gaat uiteindelijk om het vertrouwen. Het gaat uiteindelijk om naaste liefde. Het gaat uiteindelijk om verdeling van verantwoordelijkheid. Het gaat uiteindelijk of wij inderdaad, als wij in mekaars ogen kijken en diep in ons hart kijken, of er voldoende basis is voor deze samenwerking, ook in de toekomst. Ik geloof dat die er is. Je ziet het in de gevoelens bij onze bevolkingen. Je ziet het ook in de realiteit van de kleinschaligheid van onze landen, dat samenwerking genoodzaakt is. Maar het vergt van ons allen, als politieke leiders, als maatschappelijke leiders, om boven de waan van de dag te kunnen presteren. Dat blijkt niet altijd even makkelijk in alle delen van het Koninkrijk. Om de guts te hebben, om niet de normale politieke stroming van de dag te volgen, maar te geloven waarin wij allen geloven, is dat dit Koninkrijk een second chance mag hebben en moet hebben. Laten we daar vandaag inhoud aan geven. Masje, dank je. Excellenties, dames en heren, de delegatieleider van Curaçao, vice-minister-president Etienne van der Horst. De gouverneur van Curaçao, George Wout, minister-president Asjes, minister-president Eeman van Aruba, minister-president Gums, minister Plasterk, gezaghebbende van Bonaire, collega-ministers van Curaçao, delegatieleden, genodigden, pers, bon dia. Het is voor mij een eer en een genoegen om namens de delegatie van Curaçao het woord tot u te richten tijdens deze toch wel bijzondere bijeenkomst. Het is alweer de derde keer dat we een dergelijke conferentie houden en deze keer is de eer aan Curaçao om als gastland op te treden. Graag maak ik dan ook gebruik van deze gelegenheid om aan u allen welgemeende gevoelens van respect, solidariteit over te brengen van de regering en de bevolking van Curaçao. Curaçao hecht aan constructieve betrekkingen met alle landen van het Koninkrijk. Curaçao wenst daarbij te komen tot een effectieve samenwerking op concrete punten op basis van wederzijds respect, vertrouwen en wederkerigheid. Het gaat dan om economische samenwerking, om gezondheidszorg, veiligheid en overige terreinen waarop samenwerking gewenst en van belang is,
concrete zaken waarbij het welzijn van de bevolking van Curaçao, zoals ook die van de andere landen van het Koninkrijk, rechtstreeks in het geding is. Het is de vaste overtuiging van Curaçao dat op al die gebieden het belang van de bevolkingen van de landen van het Koninkrijk en daarmee ook van die van Curaçao alleen maar vruchtbaar gediend kan worden indien er een open en zakelijke verhouding is tussen de landen. In dat verband vraagt Curaçao bijzondere aandacht voor de manoeuvreerruimte die ze heeft binnen de formele structuur van het statuut. Zaken zoals het hoger toezicht, de geschillenregeling op grond van artikel 12a van het statuut en de autonomie van de landen met betrekking tot het buitenlands beleid blijven evenwel punten van aanhoudende zorg en bijzondere aandacht. De ervaring van de afgelopen jaren heeft geleerd dat het bereiken van een heldere en zakelijke samenwerking tussen de landen op basis van gelijkwaardigheid vaak gefrustreerd wordt door naar onze mening de ongelijke verhoudingen tussen de landen. Ik wijs hierbij in het bijzonder op de realiteit van de koninkrijksorganen die nagenoeg hetzelfde zijn als de Nederlandse organen. Meneer de voorzitter, in uw inleiding heeft u reeds een kritische kanttekening geplaatst bij de handelswijze van de Rijksministerraad met betrekking tot Aruba en Sint Maarten. Ik ga daar verder niet op in. Ik wil hiervoor staan met de opmerking dat door die wijze van handeling, indien geopteerd wordt om die onverminderd voor te zetten, aan de verhoudingen tussen de landen schade wordt toegebracht, waardoor concrete samenwerking op relevante gebieden wordt bemoeilijkt. De toelichting bij artikel 12a van het statuut zegt dat in een staatsverband als het Koninkrijk, waarbinnen de gemeenschappelijke belangen op de voet van gelijkwaardigheid worden behartigd door het Koninkrijk en waarbinnen de landen vrijwillig samenwerken, onder omstandigheden behoefte kan bestaan aan een regeling voor de behandeling van geschillen. Geschillen tussen de landen of tussen het Koninkrijk en één of meer landen kunnen ontstaan door verschillen van inzicht of belangenconflicten en soms blijkt een oplossing met de bestaande middelen niet eenvoudig te bereiken. Een effectieve behartiging van de gemeenschappelijke aangelegenheden wordt bevorderd door dergelijke geschillen niet te lang te laten voortduren. Door de intensivering van de samenwerking, zoals afgesproken, en de toename van het aantal landen in het Koninkrijk neemt daarnaast de kans op geschillen tussen de landen toe, terwijl er tegelijkertijd een groter belang is bij een goede en effectieve samenwerking. Uitgerekend voor dit laatste komen wij in een koninkrijksconferentie zoals vandaag het geval is bij elkaar om hierover afspraken te maken. Nu ziet het er naar uit dat er een geschil bestaat over de invulling van de geschillenregeling en dat dit geschil, dat nu reeds enige jaren voortduurt, een effectieve behartiging van de gemeenschappelijke aangelegenheden in de weg dreigt te gaan staan. Dit zal zeker zo zijn nu wij kennis hebben mogen nemen van de boodschap op ambtelijk niveau dat de invulling van de geschillenregeling voor de Nederlandse delegatie onbespreekbaar is. Deze boodschap komt nu net na het moment dat de delegaties die hebben deelgenomen aan het interparlementair Koninkrijksoverleg 2015, waaronder ook het Parlement van Nederland, samen een aantal uitgangspunten hebben meegegeven aan de Koninkrijksconferentie van de regeringen met betrekking tot de invulling van de geschillenregeling. Wij gaan ervan uit dat het onderwerp onbespreekbaar is op ambtelijk niveau en dat het nu geëscaleerd wordt naar het bestuurlijk niveau, alwaar verder gesproken zal worden over de gezamenlijke invulling van de regeling, ten einde hier concrete afspraken met elkaar over te maken. Onbespreekbaar SEC is voor ons onaanvaardbaar. Voor Curaçao is het namelijk van groot belang dat tijdens deze conferentie consensus kan worden bereikt met betrekking tot deze voor de onderlinge verstandhouding zo belangrijke invulling van de geschillenregeling. Uiteraard streeft Curaçao hierbij naar overeenstemming tussen de landen. Dat is wat de regering van Curaçao betreft ook de inzet van deze conferentie. Curaçao hoopt dat in gemeenschappelijk overleg een structurele oplossing kan worden gevonden voor de in het voorgaande aan de orde gestelde kwestie. Ten aanzien daarvan hebben technische commissies. Daarmee is overigens niet gezegd dat de overige geagendeerde punten voor deze conferentie minder belangrijk zijn. Integendeel. Ten aanzien daarvan hebben technische commissies waarin alle landen vertegenwoordigd waren de afgelopen periode hard gewerkt aan het formuleren van uitgangspunten, aanbevelingen en oplossingen die gemeenschappelijk kunnen worden gedragen. Meneer de voorzitter, wij moeten ons goed realiseren dat het Koninkrijk alleen toegevoegde waarde heeft indien het de belangen van zijn burgers dient en niet andersom. De realiteit van die burgers behoort leidraad te zijn voor het in praktische zin invulling geven aan de onderlinge samenwerking binnen het Koninkrijk.
Dit is in ons aller belang. Ik dank u voor uw aandacht en spreek de hoop uit dat we aan het einde van deze conferentie een stap dichterbij zullen zijn bij de realisering van een grotere mate van wederzijds begrip en het belang van de burgers. Dank u. Excellenties, dames en heren, de delegatieleider van Nederland, minister Ronald Plasterk. Mevrouw de gouverneur, het is verleidelijk om meteen over allerlei praktische onderwerpen te gaan spreken. Maar misschien is het toch goed om even terug te gaan naar de waarden die we delen. Ten slotte, het werd al door minister-president Eeman aangestipt. Wij hebben elkaar aangetroffen in een statelijk verband dat je nooit opnieuw zo zou verzinnen. Je zou kunnen zeggen, tot hiertoe heeft de geschiedenis ons gebracht. Maar vanaf nu is het in onze handen om te kijken hoe wij de geschiedenis verder brengen. En dat kunnen wij samen doen. In een complexe situatie die we soms ook weer moeten uitleggen aan anderen in de wereld. Maar en die we soms zelf ook nog wel weer eens op een rijtje moeten zetten. Maar met het uiteindelijke doel natuurlijk om het leven van mensen beter te maken. Want dat is waarvoor wij allemaal in de politiek zitten. Dat is waarvoor wij het vertrouwen van onze bevolkingen gekregen hebben om hun leven beter te maken. Als ik dan kijk wat we zoal doen. Natuurlijk proberen we gemeenschappelijk win-win situaties te creëren, zoals dat tegenwoordig heet. Dus gezamenlijke handelsmissies, hub to the Americas, misschien wel hub to Europe aan de andere kant. Wederzijds belang. Maar dat kunnen we denk ik doen, omdat ons koninkrijk internationaal ook ergens voor staat. In moderne communicatietermen zou je misschien zeggen het merk Koninkrijk der Nederlanden. Dat merk, dat staat er ergens voor. Het is een beetje weinig eerbiedig om van een koninkrijk als een merk te spreken. Maar toch, internationaal, als men denkt aan ons koninkrijk, dan denkt men aan stabiliteit. Men weet geen staatsgrepen, geen oneindige stakingen die de economie platleggen. Stabiliteit. Deugdelijkheid, inclusief de deugdelijkheid natuurlijk van financiën. Daaraan gekoppeld rechtsstatelijkheid. Investeerders weten, als ze investeren, waar dan ook in het koninkrijk, dan kunnen ze, mochten ze het ergens niet mee eens zijn, terugvallen op een fatsoenlijke rechtspraak die zorgt dat ze krijgen datgene wat hen toebehoort. En laten we eerlijk wezen, in veel delen van de wereld ben je dat niet zeker. En natuurlijk integriteit die daarmee is vervlochten, waardoor je weet dat een ieder die de publieke zaak dient, dat ook werkelijk doet om de publieke zaak te dienen. Dus die combinatie van stabiliteit, deugdelijkheid, integriteit, rechtszekerheid, dat is iets waar we met z'n allen voor moeten waken dat we dat overeind houden en waar we grote voordelen mee kunnen hebben. Ik bedacht me vanochtend dat ik bij deze conferentie eigenlijk aanwezig ben. U weet, ik draag nog wel eens graag een hoed, maar nu met petten. En niet eens 2 petten, maar ik geloof zelfs 3 petten. De eerste is natuurlijk die van minister van Koninkrijksrelaties. En in die rol dien ik u allen. Dien ik het koninkrijk als geheel. Ik ben in de Rijksministerraad degene die daar zit voor de koninkrijksrelaties en die ervoor moet zorgen dat de 4 landen in het koninkrijk ook goed samenwerken en een mooie toekomst voor elkaar creëren. In de tweede plaats vertegenwoordig ik hier 3 van de 6 eilanden in het Caribisch deel van het koninkrijk. Nu ziet gezaghebber Reina als een van de vertegenwoordigers van de grootste van de 3 Caribisch-Nederlandse eilanden. Maar die zit anders niet aan tafel, anders dan via mij. Wat dat betreft misschien, u kent de anekdote waarschijnlijk wel. Er werd mij met een zekere trots verteld door minister-president Rutte. Dat hij bij een recente conferentie over the Americas in Panama werd aangesproken door president Obama. Die zei, hey Mark, what are you doing here? Waarop Rutte zei, nou, wij hebben 3 landen hier. Of we zijn met 3 landen hier. En nu maar met 1. Dus hij vertelde me dat. Ik zei, ja, dat is een hele leuke grap, maar het is eigenlijk niet helemaal waar. We hebben 4 landen hier.
Want het vierde land is Nederland. Dus af en toe zal ik ook bij gelegenheid die pet op moeten zetten en zeggen, ja, maar wacht even, dit is voor Bonaire of dit is voor Saba of Statia toch ook heel erg van belang. En ten derde, natuurlijk, ieder van de minister-presidenten spreekt namens de bevolking van zijn land. Wel nu, ik zal ook bij gelegenheid moeten spreken namens de bevolking van Nederland. En dat is toch 98% van de bevolking van ons koninkrijk. Dus dat is ook een belangrijke factor om de belangen van te beschouwen. Er zijn een aantal praktische onderwerpen al genoemd waarover we met elkaar in gesprek zullen gaan. Laat ik nou eens heel praktisch en pragmatisch worden en er één uittillen. En dat is die kwestie van de ferry. Misschien een wat minder principieel punt, maar misschien voor mensen wel zo belangrijk. Dus de bootverbinding tussen de Beneden-Windse eilanden. Zou het nou niet mooi zijn als de geschiedenis terugkijkt en kan zeggen, daar bij die Koninkrijksconferentie hebben de landen met elkaar afgesproken dat ze de uiterste best gaan doen om te zorgen dat er een boot gaat varen tussen Curaçao, Aruba en Bonaire. Een dagelijkse snelle ferry, waardoor mensen op de boot kunnen springen om ergens anders naartoe te gaan. Dat zal natuurlijk een gigantische boost zijn voor de economie. Men kan veel makkelijker goederen vervoeren, personen vervoeren. En ik denk eerlijk gezegd dat het ook voor de toeristische attractie van het Caribisch deel van het Koninkrijk, in dit geval de Benedenwinden, van groot belang is dat men denkt, we vliegen naar een van de 3 eilanden toe en van daaruit kunnen we vervolgens met de boot verder. Denk aan hoe dat bij de Griekse eilanden gaat. Dus ik zou een lans daarvoor willen breken. Nu ook bij deze openingsstatement al willen zeggen dat Nederland er graag aan bijdraagt in de vorm van expertise, ondersteuning. Er zijn natuurlijk allerlei ingewikkelde kwesties met havens, met douane. Je moet dat allemaal juridisch uitzoeken hoe dat allemaal werkt. Maar ik denk dat de dynamiek in het Koninkrijk enorm zou toenemen als mensen even de boot zouden kunnen pakken voor een paar tientjes. In plaats van een vliegtuig, wat toch altijd weer een paar €100 kost. En wat voor vele mensen eigenlijk nauwelijks betaalbaar is. Dus een heel praktisch punt waarmee we denk ik het leven hier zouden kunnen verbeteren. Daar wil ik een lans voor breken. Genoemd is het buitenlands beleid. Dat is strikt genomen natuurlijk een koninkrijksaangelegenheid volgens het statuut. Maar ik denk inderdaad dat we daar op een praktische manier mee moeten omgaan. Opdat landen hier, daar heb ik alle begrip voor, die buurlanden soms op een heldere dag in de verte kunnen zien liggen. Natuurlijk binnen het kader van de constitutionele verhoudingen daar ook grote vrijheid hebben om hun eigen zaken te doen en hun eigen poontjes te doppen. De geschillenregeling. Ja, ik zou het liefst zien dat we over 2 weken in de Rijksministerraad die kunnen vaststellen. Dat kan, als we dat vandaag met z'n allen willen. Dan moeten we niet alleen maar voorlezen uit eigen standpunten en te snel roepen onaanvaardbaar als het zo of onaanvaardbaar als het zus wordt ingericht. En dan moeten we gehoord de standpunten ook eens kijken van ja, nu is er niks. Want er staat in het statuut 12a, er is een geschillenregeling. Ja, er is een geschil over wat die geschillenregeling is. En er is geen regeling om dat geschil te beslechten. En zo blijven we in cirkeltjes doorgaan, al 5 jaar lang. Ook regeringen voor ons. Dus ik wil er heel pragmatisch in zijn. En situaties zoals we die in de afgelopen jaren hebben gehad, die we allemaal als indringend hebben ervaren. Zeggen van, zouden we dan niet een regeling kunnen hebben waardoor zo'n besluitvormingsproces tijdelijk kan worden stilgelegd. Kan worden onderbroken. Opdat ergens voorlichting wordt gevraagd voordat het proces wordt hervat. En ik denk dat dat een belangrijk element zou kunnen zijn. Waardoor een ieder weet dat er niet zomaar wordt doorgewalst, maar dat er wordt stilgestaan bij de standpunten van de landen. Nou, laten we daar in ieder geval met z'n allen ons best voor doen. Ten slotte de kinderrechten, dat is natuurlijk een onderwerp waar iedereen gelukkig warm voor wordt, enthousiast voor wordt. En waar we uit de werkgroep ook een grote vorderingen hebben gemaakt. We kunnen natuurlijk verder kijken hoe we dat in de praktijk kunnen omzetten. En zo zijn er nog een aantal onderwerpen. De werkgroepen, moet ik zeggen, voor een deel ook hier aanwezig, hebben goed werk gedaan. Dank daarvoor. Ik denk dat we sommige punten misschien vrij snel af kunnen doen. Dat is dan niet omdat ze niet belangrijk zijn, maar dat is omdat de werkgroepen hun werk uitstekend voorbereid hebben. En dan hoeven wij als eenvoudige politici alleen nog maar te zeggen, dit is goed. En dan geven we ons stempel erop. Maar nogmaals, dat doet niks af aan het belang. Juist van die onderwerpen waar we misschien niet zo lang over zullen hoeven praten. Ik sluit af. We zijn allemaal in de politiek om het leven van mensen beter te maken. We zijn in het Koninkrijk beland door de geschiedenis van onze voorouders. Waar we allemaal niet bij zijn geweest. Maar vanaf nu is het in onze handen om te zorgen dat we het leven van mensen beter maken. En daar kan deze dag, denk ik, in hoge mate aan bijdragen. Dank u voor uw aandacht. Excellenties, dames en heren, de delegatieleider van Sint Maarten, minister-president Marcel Gams.
Haar excellentie mevrouw de gouverneur, excellenties, collega's, uitgenodigden, goedemorgen. Als laatste spreker heb ik het makkelijk. Ik kan namelijk verwijzen naar alle positieve uitspraken die reeds zijn gedaan. Dat wil ik ook doen. Ik schaar mij volkomen achter de complimenten van mijn voorgangers voor wat betreft de organisatie van deze conferentie. Van mijn ambtenaren heb ik begrepen dat de voorbereidingen goed zijn verlopen. Verder is dit een uitstekende locatie om deze conferentie te houden. Mijn complimenten aan Curaçao. Ik kan mij ook geheel vinden in de doelstelling van deze conferentie om te komen tot vormen van samenwerking. Hierbij heb ik echter de volgende opmerkingen plaatsen. Zoals bekend hebben de landen aan het eind van de Koninkrijksconferentie het belang en de meerwaarde van het Koninkrijksverband erkend. De landen hebben ook het grote belang van samenwerking voor de bevordering van de welvaart en het welzijn van de bevolking erkend. Vanuit deze erkenningen zijn de landen dan ook overeengekomen het belang en de meerwaarde van het Koninkrijk actief uit te dragen. Vandaag is het streven om over te gaan tot het ondertekenen van het protocol betreffende samenwerking op het gebied van twinningprojecten binnen het Koninkrijk. Ik vraag uw aandacht voor de voorlaatste overweging, waarin staat opgenomen dat de Koninkrijksconferentie 2015 erkent dat het voor bevordering van elke vorm van samenwerking de regering zich dienen in te spannen om het juiste politiek klimaat te scheppen. Collega's, indien dit inderdaad ons streven is, kan ik haar zeggen dat een geschillenregeling niet nodig is. De werkelijkheid is echter anders. Ondanks de positieve sfeer en de positieve bewoording van de conclusies en het streven om te komen tot samenwerking, een regelmatig samenkomen van de volksvertegenwoordigers en deze Koninkrijksconferentie, blijkt van het actief uitdragen van de meerwaarde van het Koninkrijk of het bevordering van een juiste politieke klimaat weinig. Het op regelmatige wijze beschuldiging van het bestuur van Sint Maarten van corruptie en het prematuur en derhalve ten onrechte bezeging van het instrument van aanwijzing, dan wel hoger toezicht, creëert niet echt een juiste politieke klimaat. Ten einde effectief te zijn, dient deze conferentie niet alleen een eenmaal per jaar positieve samenkomen te zijn, maar dient het daadwerkelijk van invloed te zijn op het politiek klimaat. Zolang wij die fase nog niet hebben bereikt, is de uitspraak door een onafhankelijke instantie op het interpretatie van de bevoegdheden van de Koninkrijksministerraad helaas dringend nodig. Het lijkt mij dan ook onverantwoordelijk dat sinds 2011 geen overeenstemming is bereikt over de geschillenregeling. De redenen zijn voor ieder bekend en mijn inziens is dat illustrerend voor de huidige verhouding binnen het Koninkrijk. Meneer de voorzitter, ik kan u garanderen dat u kan rekenen op Sint Maarten voor een positieve bijdrage aan deze Koninkrijksconferentie. Sint Maarten zal zich ook blijven inzetten voor het bevorderen van een positieve politieke klimaat. Ik wens u allen een vruchtbare Koninkrijksconferentie toe en dank u voor het aandacht. And now, if you would permit me to say a few words from my heart. I want to first of all thank the work groups that have worked diligently on the preparation of this conference, in particular those that work on the part of the rights of the child, that did a fantastic job and that is much needed. I was asked to be the Prime Minister of St. Martin on December 19th, and in January I had the honor and privilege of having a consultant from UNICEF give a presentation to the Council of Ministers about the rights of the child. We're in June and I'm still under the influence of that presentation because this gentleman convinced me. I thought I was convinced and I did everything in politics to serve the country. But this gentleman convinced me that if we're really serious about building a country and subsequently about building a kingdom, we have to concentrate on the child. Because
if you don't concentrate and work in the benefit of the child, there will be no country, and subsequently there will be no kingdom. So I want to thank those in the work group that prepared that, and I look forward to being a very short discussion on that point. The other thing I want to get off from my heart is this kingdom that we're in. It is time that we get together and really decide how we're going to proceed with this kingdom. Today we are talking about geschillen within the kingdom. I entered political arena of the Netherlands Antilles in 1983, and I had the privilege of being with some distinguished people in politics, ladies and gentlemen, men and women. And back in the 80s is the first time I heard the word about democratische deficit. A democratic deficit that we had in the kingdom, and I think that we still have today. What has happened in 20 years, 25 years, 30 years? We have changed the name now, and it's gone from democratic deficit to geschillen kwestie. What's the word geschillen in Dutch, in English? Deficit, verschillen regelen. I'm missing the word in English. It's strange for me. Right? Anyway, if we really want to continue, I think we have to look at these things seriously and really come to conclusion and come to agreement. It will help us as a kingdom to be better understood in the world out there. I've had the privilege of making 3 international visits, and I've spent a lot of time trying to explain people, in particular in the Caribbean, how our kingdom is structured and how does it function. Because we're a very unique structure within the world of governments and within the world of countries. How do you explain to someone in the Caribbean that a kingdom has 4 different currencies? The euro, the dollar, the Aruba Gilda, and the Antillean Gilda. They just do not understand it. They also do not understand that what we're discussing, that if there's a dispute, that's the word I'm looking for, if there's a dispute, where can it be regulated? Where do we go? So not having that really frustrates all of us, in particular those from the Caribbean section of the kingdom. Yes, the Caribbean is very much so in these last few years. I had the privilege to be with the French president in Martinique and to hear the French president say that France is a Caribbean country. I accompanied the king to Washington a couple of weeks ago, and he was proud to say that he's a king with 4 prime ministers, and 3 of them is in the Americas. Yes, we are important, the Caribbean. We are the bridge. But I think we have to start looking at respecting each other and putting those mechanisms in place that were not there from 1954, where if there's a dispute, that we can take it somewhere and find a solution for it. I wish you all a pleasant conference.